Hey daar, leuk dat je er bent. Ik ben Thias en dit is Wiki Weetjes. Met deze keer een aantal weetjes over de Zuiderzee. De Zuiderzee is in de vroege middeleeuwen ontstaan na een serie overstromingen waarbij steeds meer land verdween tussen de binnenmeer Almere en de Noordzee. De naam Zuiderzee komt voor het eerst voor in een Duitse bron. Er is een akte in het Groningen Stadsarchief met een vermelding uit 1272, maar deze is vermoedelijk vervalst. De Zuiderzee bestond uit twee delen. De diepere Friese bekken aan de noordkant en het iets minder diepe Kom aan de zuidkant. De twee delen werden van elkaar gescheiden door een trechtervormige opening tussen Enkhuizen en Stavoren. De eerste dijken dateren uit de 13e eeuw, zoals de Diemerzeedijk. Deze primitieve dijken werden door de plaatselijke bevolking aangelegd om woningen en landbouwgrond te beschermen. De Zuiderzee werd ook veel gebruikt als handelsroute en voor de visserij. Er werd voornamelijk op steur en zalm gevist, die via de zee op weg waren naar de rivieren. Naarmate de vraag naar vis groter werd, werd er meer gevist op kleinere vissoorten, zoals vint, baarzen en spiering. Al in de 17e eeuw werd er geopperd om de Zuiderzee gedeeltelijk of helemaal in te polderen. Dit was echter in die tijd technisch gezien nog niet haalbaar. In 1848 werd het eerste concrete plan voor drooglegging gemaakt en al gauw volgden er meerdere plannen. Uiteindelijk besloot toenmalig minister van Binnenlandse Zaken Jan Heemskerk dat het plan voor drooglegging door de staat gerealiseerd moest worden. Ingenieur Cornelis Lely ontwierp in 1891 het plan voor de afsluiting van de Zuiderzee. Pas in 1913 werd het plan daadwerkelijk opgenomen in het regeringsprogramma, ondanks aanhoudende protesten vanuit de visserij. In juni 1920 werd begonnen met de afsluiting van de Zuiderzee, met de aanleg van de Amsteldiepdijk, waarna in 1927 begonnen werd met de bouw van de afsluitdijk. Tijdens de Olympische Zomerspelen van 1928 in Amsterdam werd de Zuiderzee nog gebruikt voor het onderdeel zeilen. Toen op 28 mei 1932 de Vlieter gesloten werd en daarmee de afsluitdijk helemaal klaar was, werd de Zuiderzee omgedoopt naar het IJsselmeer. En dat was het voor deze keer. Wiki, wil je ook wat weten? Gooi het dan in de comments en misschien maak ik er een video van. Vanmiddag posten we nog veel meer Wikiweetjes, dus blijf ons volgen. Deel deze kennis met je vrienden en laat een like achter. Dan zeg ik bedankt voor het kijken en tot de volgende Wikiweetjes. Hoi!